Waar mensen door hoe gaat verder samen mee. Waar men door kan kuchen dat je kind samen. Sure. Agus en je me kan onder een pug. Nachher. En je. Sure. Han nu lach go bek an ars David. Ha. Ja. Is Meestal gaan hospitaal. Hoogblok de kroeien waanbakken. Al zo, zo kan je een grasje moeilijk je het geschiet. Agus gaan we zo eens gaan dus een dag bij. Agus hoor je met de nurse, hoor je aan de dag in de pressure. Wel hoe vaak in deze, juist je nou wel hoe vaak in China, en je hoort mij vaak in China, waar Karls kiert. bro. Hoort je aan je lust om gaan gachen je nog, hoort mij mist om gachen, mist om goede gitter. We gaan je magen, te lekker mag, kost een jantje rotikin. Agus va nurse moet je raad, toen weken. Hij paast dat toezet. Wij naar nurse in hospital. Hoe die choking cardiomuses, goed je een drukje daar zit mee. Hoe die als paast een pressure egal 3 truppen. Zijn druk van jerk beschaschiert hoe die. Agus ach wenn de voedig vatten was in hospital. Wel, als we het beschaafd hadden, al rustig en heel vat de huisje, dan we jou niet. Agus, hoe die schies. Agus gaat Dr. Bernie, wat is, zoals je. Ha pekanaars, dacht er, hoe schijnt, goed is ja wie pekanaars. Goed je op het oorschen. Goed je op het oorschen. Had ik ja doorst, ik kan tegen wat bij. Sure, toch. Kun je hoortje bemerken voor go? Oh, stoorschaas. Ja. Als je verder ging maken. Maken ja. Als je met jou skurrie en houden. Agus vertellen hoe je een dochter podium gaat zitten. Heb je dan nog gelijkarig. Hoe je dan aan het stoel is. Agus ga je nog meeste dokter McLean. Hoe je met je bekijken stoel. Nog bij stoel naar bijna rood praatje. Sure, toch. Agus han je geen aan kijken. Zoals je aan het banjo. Hoe je af de banjo gaan over het seizoen in goed. Wel zijn aan niet aan, ik was meer het geen verster, dan mag het goed mee gaan daar hotel hoor. Toch.